Op het kruispunt bij zwembad De Blauwe Golf in Ljouwen het vermonnen een ietgaslek west. Bezoekers van het zwembad moesten daar toch van de brandwacht uit vastvarige het bad verlitten en in de klaai rond de wacht zien. Na 4 minuten die blikken dat het lek net van gevaar waren voor de zwemmers. De politie heeft sneeuwtjoen op het dancefeest Illegal Vibes in Haas 8 meisken aanhouden vanwege het bezit van drugs. De politie zet een drugshoen in bij het controleren van alle bezoekers. De aanhouden vertochten binnen jet. Ze kregen een boete tussen de 450 en 650 euro. Uitname van een groep verontreisde sponsors wordt er van de media een mail stuurt naar alle sponsors van SC Heerenveen om de onvrede te peilen. In de mail zit onder woorden dat zwaar binnen hoe de toekomst van de club en dat wat in jaren opbouwd is, nou dreigt het uit te brokkelen. Joen en vannacht droeg een flinke opklaring, het wordt een gratis size. Morgen de zinnen er weer bij, het bloot droeg en het wordt 19 graden. Stiert dan een matige eerste wien.